Daar wien we weer. Maar een nieuwe aflevering van Lekker Eten maar Rijtsen. En jullie bent bij een oud squalmaat, Bert de Zoekman, die heeft hele speciale kijk. Lagervelders. En mijn speciale gast is Joert Pietje Brun. Pietje, van waar was je eten hier? Van Beke Beeksma. En waarom? Hij is vrijwilliger bij de biljartclub en hij leert dus goed bij de ballen door het rijden. Nou, ik zou het niet vertellen. Wij zouden Joert de bal rijden. We zullen eerst even bij je die mooie Lagervelders. Zo, daar ben ze. Is het net apart? Maar die banen roer heen. Bertjes, jongen. Hey, Ruimte! Dat is lang geleden. Hey, Ja, vanuit de squalbanken van vroeger. Ja, hé Germ, jongen. Goeie. Hoe is het maar? Kijk eraf, Ik bedankt. heb Joert Pietje Brunnen bij me. Oké. Jongen, wat een kei, jongen. Ja, dit, Hoeveel heeft u er hier? nou, dit is de grootste kudde van, nou, ik denk van de wereld. Zo'n beetje, je bent een 100 kei en in de stal weer nog eens 100. Zo. Zo giet het ongeveer. De grutste, hè? Ja. Ik de heb grutst. altijd nog gedacht dat mijn squalmaat een grut niet worden zo, maar dat had ik gelijk. Ja. Ja, dat is jongen, geweldig. Jawel, Ja. maar ze wat apart net die streep erop. Hey, Ja, dat is de Lagervelder, hè. Dat is eigenlijk een dubbel koetje, hè. Wat voor de wat malken. een dubbel koetje. Wat is Ja, het? voor de malken en voor het vlees. Ja, voor het vlees dat regelt Germ, hè? Ja. Zie, dat is mijn vleesleverancier, hè? Dat is de man die het vlees regelt. Germ, wat is er zo speciaal vlees aan die Lagervelders? Bertus die is ik nou net alleen een goede boer, maar hij kan zich heel goed aanmesten. En daarom kreeg ik prachtige marmering door het vlees. En precies maar die lietse fine vetdroogadering door het vlees heen. En waardoor het heel mals en smaakvol wordt. Dat kan Bertus als geen oor. Daar komt mijn spreekwoord weer helemaal uit vanzelf, hè? Ja. Want vet jouwt smaak. Zo is het. Ja, Ja. net. Ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig naar de entrecote. Dat is een prachtige biefstuk. Dat zou Beker vast lekker vinden. denk het ook wel. Waar zit hij op die koop precies? Nou, dat zal ik die even aanwijzen. Ik ken dat er een beetje rustig is. Nou, ik ga even staan, dan wie stoot even bij mij hoor. Hier is de twee entrecotes naast elkaar. Derde? Ja, en hieronder zit bij de rijtsenhaars en bij hun de ossenhaars. En ik heb wel vet genoeg, denk je niet? Meer dan. Ja, dat dacht ik wel. Nou jongens, begin. Gosh. Dat is toch wel, hè. Nou, Dat wie vroeger was wat. Dit is het stukje vlees wat ik bij de aanwezenheid krijg. dit is die entrecote. Ja, de dunne ellende. Hoeveel kilo is dit? Kilo of 8. Kilo of 8. Nou, zoet genoeg mensen voor Beker. Dat dacht ik wel. Dat dacht ik wel. Bertus, Ja, maar ze zien, dit komt van Ja. die keihou. lekker stukje vlees. Dat dacht ik. Tieren dank hè, Niks te danken. dat we hier even wezen mochten. Germ, bedankt voor het stuk vlees. Graag niet. Ik neem het mee. Ja, dat dacht ik wel. Dit weer vlees uit Jesthem. En nou op naar Aquarium. En zo ben we niet in Aquarium, want je went het nou. Zeker. En Beker went het hier. En Beke. Nou, eventjes in het kwart. Waar gaat het nog hartstikke weer om? Beke die is altijd vrijwilliger bij op een biljartclub en die Ja. vertelt dus hoe wij de ballen rijden. Oké. En ken je me dan niet van ons, hè? Ah, de ene keer beter dan de andere keer, maar we hebben soms samen moeilijk, dan wilt net. En is hij dan zo'n fantastische Ja, hij biljarter? zelf is heel goed. Is hij. Oké. Ja. En dit is een actie van die alleen. Dus Ja. net van die hele groep vrouwen? Nee, want ik denk, het moest het zo stil mogelijk houden. En je weet wel hoe dat met vrouwen gaat, dat ze dat wel stil houden kunnen. Dat is zo moeilijk, hè? Ja. Dus net Ian weet nergens van. Nee. Beker weet nergens Nee. van. En wij weten het er? Hier Ja. ergens? Ja, om de hoeken. Hier om de hoeken. Ja. Dan kies je aanbellen Ja. en dan roept mij de letter bij. Dat weet ik. Zullen we erheen? Ja. Nou, kom. Goedemorgen. Is Bekerdrek. Jawel. Moet Je met even- Beek even gaan? Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Nou, dan zit wel denken, wat is dit hier? Ja, joh. Daar staat iets zo'n product voor ons van de biljartclub, dus ik dacht de schroombrieven en toen ze wijs wat voor dijberand was. Nou, leuk. Hartstikke leuk, joh. En wat is dat? Dat is nou even de verrassing. In dit Beker? Ja, dat ruikt zo leuk.
Hoi. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, kan ik vanmorgen als jongen op de televisie? Ja, dat zo? ja. Zit je dat Pietje regelen voor mij? Zo. En wist je wat er gebeuren gaat? Nee, geen idee. Geen idee. Wij gaan together eten zien voor mij. Nou, dat is lekker, want ik mag graag eten. Ja? Ja. Wij gaan aan de slag Nou, en we roepen die eraasten bij. hartstikke leuk. Ja? En waar is dat? Of is dat nou voor Dat is nou een verrassing. Uw naam is De Stoorten en we zijn 16 jaar geleden begonnen. Alle vrouwen van de jongste is 40 en oudste. Nou, ze wilden het net weten, maar ze is 84. Beke en nog een man hier die waren binnen 10 jaar begonnen om ons te begeleiden. Om en om. Na 4 jaar hier dus zijn we nou is het gebeurd, nou redden we zelf wel. Maar op een gegeven moment kwam weer Beke zijn vrouwtje en dacht, we zijn biljetten en ik krijg wat voor die. Ja, nee, maar dan mag ik het leren en dit en dat en dat. Nou, we zijn door haar studie en die kennen het heel goed. Misschien wil die nou wel een keer mooi om les te gaan. Nou, natuurlijk, dat wil Beke wel. Dat is mooi, maar al die verhalen verteld. Dus hij is gewoon bleu naar die tijd. En we hebben een vrouw die kent zelf heel goed biljetten. Die is eens een keer een bal en toen dacht Beke, nee, dit komt net klaar. Dus hij zei, ja, dat mag het dan net wel. Nou, zo had ik het al in het hoofd, zei ze. Nee, zei Beke, dat mag het zat wel. En ze die het. En ach heren, ze zei, Beke, dit had ik nooit gedacht. Ik ken die wel tuten. En ze fleurt hem om mijn hals. Nou, volgens mij kleurde Beke nog. Het is een behulpzame man en hij is niet alleen voor de biljetclub, maar hij is voor de dorpshuis, hij is voor de documentatiestichting Louter Deel Dotteren Prottenwerk. Hij zit in de redactie van de dorpskranten. Hij gaat in het dwarsbelang hier zitten en als er wat is, hij staat altijd klaar voor het dorp dus. Hij is een echte vrijwilliger en hij wilde dus ook niks van haar. Het enige wat voor hem telt is op het Tietenberenbrugje. Nou, dan staan we hier op een gadelijk plakje in Kwajem. Of net? In de Tuinmanswente van Matten staat. Tuinman Zwente? Ja. Oké. Prachtige keuken. Maar ja, geweldig. Alles bij de hand. En wij zullen even wat lekkers voor de Beke kleermaatje. En wat is dat, Joert? Meesken, een heerlijke saladevrouw van makreel. En die makreel die doen we maar een heerlijke frisse salade van, nou ja, slaatsoorten vanzelfs. Komkommer, aai, grieën, asperges, olijven. Hier een mooie frisse bieslook, maar ze zien. En tomaten. En dan dat mooie stuk vlees, maar dat vet erop. Die betters die had het volk horen, net. Dit doen we bij. Sugar snaps. Daar doen we mooie jippertjes bij. Die gooit ze weer in de skiel en dan die weer lekker bakken. Saus van siepels en frisse laurier. Nou, we kennen het beter. Maar ze zien, we hebben een geweldige keuken. En best ook wat een keukenprinses of net? Ik ben geen keukenprinses, maar mijn man uit alle dagen dit ik lekker. Nee hoor. Nou, dat is toch belangrijk, hè? Misschien kerst je het nou wel eventjes wat tipjes opdoen. Dat ben ik zeker goed naar zien. Dat is zoals de goede zijn. Wat? Ik zou die aan het werk zetten. Meestal we gaan aan de slag. We hebben een fantastische locatie. De keuken in. Together. Zo David. Makreel. Lekker. Toch wel, hè? Ja, wel. Dus kreeg je er net van Nee, kop. nee. Oké. Wist je hoe het kleermaatje mast? Nee, dat is een heel moeilijk probleem bij die dingen. Wat dan? Ja, maar die bonken en maar het vel eraf. Ja. Ja. Nou, dan haast in. Ik ga in. Of het nou tegelijk opdoggen, mag het goed komen. Zo, het gaat zo. Zo, het veldje lostrekken, van ondernom. Helemaal op het aanjeren, zo los. Is die los daar, op het stuk, ja? Nou telst hem gewoon omheen. Geef me terug. Geef me terug, tot het aan. Perfect. Prima. Zo. En nou pak je hem zo op. En dan laat je hem op deze kant. En dan zo, eruit haal je. Nou, maar wat is dit hier? Zou we het bewaren voor een tasje? Ja. Zo nog kennen, hè? Mooi printje, of nee? Ja. Dacht ik. En dan doen we de kop eruit snijden. Nou, zo. Hup. En dan snijdt je hem precies hier, oer die reg in. Een liets beetje, net op het eind, maar een liet stuk insnijden. En dat doe je van de stut naar de kop. En dan pak je
achterkant van het mes en je luistert ze in en druk ze hem samen heen. Misschien, scheur. Komt zo die filet los. Misschien, komt erop. Zie je het? Nou zit er nog zo'n grauwe graad in. Die moet er natuurlijk ook uit. Hier gaat de kop zitten, dan weer maar de achterkant van het mes optillen en zo die graad eruit. Nou, misschien. Ja. Tillen graad eruit. Nou, zit er zo aan. Hoe liep het hier? Hé? Zeker. We hebben het flikt. Ja. Er zit nog een peer in, hè? Deze jongens, en daar kan je raar in verslikken. Dus ze matten er wel uit. Nou. Heb je het nog mee? Ja. Nou, heel door kleer. Er is net een Nederlandse visproduct wat seizoen is als een makreel. Dus, waardoor ik nog een goede ding verbeken. Ja. Nou, maar het volgende even, man. Dat zijn de sugar snaps. En nou zit er in die sugar snaps een tritsje. Die moet zo eventjes eruit halen. Is goed, zo? Ja. En door je dat dan met een mesje, ja, dan snij je dit tritsje terug. En dan bloed die erin zitten. Dus het is eigenlijk het beste als het zonder mesje dorst. En dan zit er aan de overkant ik nog hier. Nou, rest die wel even zo. Zakje. Komt wel klaar. Dan doe ik eventjes de siepelsaus. Je begint met de boter in de pan. En dan moet je de boter die moet je smelten laten en net kleuren. Want als het kleurt dan kun je de siepels bakken. En dat maakt net, want siepeltjes moet je onzwitten. Anders zijn ze bitter. Mooi de boter uitbroeien laten en dan doe je de siepeltjes die doe je erin. En dan gebruik je jouw frisse laurierbladjes. Je mag van mij ook wel van die droge karamenkels gebruiken, maar die ben langs en lekker net. Frisse. Stik of 3 voor jou erin. En dan gewoon eventjes maai onzwitten. Net kleur je, zwitten. Als het dan lekker los kan, die smaken ben helemaal los, dan blus je het ook met een beetje rode wien. Wanneer die wien nou onder de helft daarin is, dan doe je daarbij 2 volle scheppen van die heerlijke jus. Is dat moeilijk te maken? Nee. Doe dat eventjes? Ja. En als jullie nog zien willen hoe je dat maakt, stuur dan even op lekkerrietemarijtse.nl, want dan krijg je van mij het recept. 12 lepels erbij. Dan een beetje. En dan maai insieren, zuntjes, dan trekt die laurier er lekker terug, die siepels trekken er lekker terug. Een geweldig sausje voor bij de entrecote. Entrecote. Een entrecote moet je altijd bestellen bij een slachter en dan zeg je in een slachter, ik wil graag het biefstuk 2 vingers dik hebben. Eerst wel even zien aan de vingers van de slachter. Ja, als hij zulke vingers heeft, dan wordt de entrecote natuurlijk een fjesten te dik. Maar dat gaat zo. Door de midden snijden. En als je dadelijk die mooie marmering erin zitten, dat is dat vet. Dat is datgene wat Germ Vermaning natuurlijk bedoelde. Want dat vet, dat smelt in dat vlees en dan krijg je gewoon een malsere biefstuk. Oké, snijden. Even zien. En hoe bak je nou een perfecte entrecote? Ten eerste, hij moet op kamertemperatuur wezen. Zout en pieper erop. En dan pak je hem op. En dan leg je hem hier zo hierin. En zist die dan, zus, zo. Dan maak je die erin. Dus je zo inzakje. En dan pak je maar die tangen en dan ren je maar dat vlees door die pannen heen. Jongen, master zien, wat een prachtig stuk vlees. En dat vette randje van die entrecote, deze, net eruit snijden, nee, die bakken wel lekker mooi. Master zien, hoe mooi dicht schroeit. Zo, even villen. Ja, die is goed. En dan pak je de aluminiumfolie. Zo. En dan pak je die entrecote en je leeg je
in de folie. Zo. Waarom? Nou, dat vlees, dat heeft alle spanning opbouwt. En dat al die spieren, die staan helemaal strak. En dan laat het in die folie. En dan wordt het mooi zacht. En dan trancheren we dat straks. Eventjes in de oven. Perfect. Nou, Ruitse, ik ben klaar. Hoe je best. Ah, Pietje. Nou, geweldig vaker. Heel leuk. En nou net goed dat we nou naar Beker gaan. Ja, waar is Beker? In de binnen. In de binnen? Ja, want dan zijn we even nog een biljetten. Oh, nou, dat is geen biljetten. Maar de stoten. Jazeker. We gaan erheen. Nou, daar ben we hier, in de binnen. En Beker erbij. Ja. En de stoten. Hier. En een heel hak vol stoten. En jou bent de grootste stoot? Ja. Oh, nou. Nou, let eens eventjes hier. De stand is 0-0 en de Van der Kietsoort, daar begint Anneke nog mooi. Anneke, de varakietstoot? De varakietstoot. Nou, het is we hebben de hele zomer vrij geweest, dus daar kun je nog eens lekker mee gaan. Nou, de varakietstoot. Je begint altijd met die gielen. Ja, dat gaat zo. En Nou. dan had nog het waar, hadden we weten, hoor. Ja, nou, en hoe gaat dat? Nou, dat mag. En dan lezen we daar een beetje jongen, hè? Ja. Waarom, Die Beker, handen- waarom die daar? Waarom daar? Nou, hij maakt dat hoekje terug. Dus ze speelde nou ook, speelt ze bij de teen aan, Anneke, hè? Maar ja, Ja, dat, hij komt er, hè. Hij komt er al. hij komt er al. Wat zou je daarvan? Ja, dat is zak het Een enorme stoot. Een enorme stoot. Ja, die is even vrij. Nou, is dit nou mazzel of is dit kunde? Dat is keus. Oh, dit is kunde. Zeg maar nog eens je mis. Hoe ga je die herkennen? Oh, weet ik niet meer, ik ben niet zo lang. Blinder, hij is wel een echte leraar. Ja, dat is Hij laat jaren, hè? Ja, dan spelen ze hem saureerd, nou het zo gezegd. maar hij kent ook wel wiet. Nou, en doe dat eens eventjes voor. Ik ga er heel samen echt stilstaan, hè? Dat is te dik, hè? De leraar mist. Nou, ken ik Ik ken hem de wel. mastermeester, hè? Ja, dat ken ik. Nou, ik zou zeggen, ik wil Pietje, ik wil eventjes zien hoe die dat doet. Dat is goed. Dat is bij me. En je doet dat elke week zit een jong. Ja. En neem Beker dan ik een berenburgje? Ja. Ja, hè? Ja. Nou, als je hem nou eventjes even oefenen, dan drink ik mijn Beker even een berenburgje. Wel, ja. Zullen wij dat maar even doen? Ja, lekker. Ken ze wel eens even alleen nog lid? Ja, dat had ik wel. Nou. Ze hebben wel eens vertrouwd. Ja, hè? Nou, Beker, tjoch, jongen. Tjoh. Tjoch. Een berenburgje, dat is die Ja, favoriet, hè? lekker, lekker. Dat dacht ik. Maar ik wil graag even weten, hoe komt het er nou bij om dit te doen? Zeg maar die vrouw je dat biljetten leren. Hoe je dat dan begon dan? Dat is in zo'n Noorderboer. Oké. Toen had ik wat vrouwen die zijn, wij willen wel een biljartclubcoöperatie. Oké. En daar ben ik toen bij gekomen. Oké. En hoe ben ze wat gezellig? Ja, heel leuke ploeg. Ja, hè? Hartstikke leuke ploeg. Maar dan is die eerste kerel dan een beetje omheen. Hij heeft een beetje een harem, heeft hij weer. Ja, dat zei ik wel Dit eens. is de oliesjeik van Kwaaien mee dit. Ja, ik Oh, zei nee? dat ik wel eens. Ik ga naar mijn harem toe. Ja. Maar zit oké. de vrouwen er ook bij, dus, maar daar ben ik een beetje voorzichtig bij, hè? Iedereen een kampioen binnen de dames stoten. Er is, elke keer wordt per seizoen een kampioen, of komt uit de bus. Oh, zo. Ja, en verleden jaar weer dat toevallig meer vrouw. Oh, zo. Ja. Dus die heeft het wel heel goed leren. Ja, altijd een goede leerling natuurlijk. Hè. Dat ken beide. Ja, dat dat ken ken beide. beide, ja. Wij leren je het glas geven en dan zullen we die vooral, ik nog maar even een borreltje aan, Ja, hè, want vind dan ik wordt het ik vies net. Ja. Zo. Ik maak je de salade van de makreel even aan. Nou, dan hebben we lekker een mengde sla. Dat kerst vaak zakkeepje van die mooie mengde sla-soorten. En die hebben we lekker aanmaken met een dressing vanzelfs. En dan doen we er allerlei lekkere spultjes doorheen. Een beetje komkommer. En een beetje jerpel. Zijn jerpeltjes, hè? Komt erbij een beetje frisse tomaat, peestikjes, leuk verdelen eroverheen. Oliven, zwarte oliven. Ja, iets meer smaak. Lekker, hè? Dan had ik nog wat groene asperges. Ach, het komt ik net zo krijg je maar de fantasie gewoon erin laten. Doe het maar
Hij nog wat bentjes hoe, doe je er wat bentjes terug in. Ik heb een asperges. Dan heb ik wat bieslook, heb ik die mooie stikjes neer. Die struiken nog wat nonchalant doorheen. Dan even een seen-eiken erbij. Hoekje, za, heel kleer. En natuurlijk, uze makreel, de zoene visk en peestikjes erbovenop. Dan haak ik nog een beetje mayonaise als laatste oer die salade in. Is dit net een heerlijke salade? Een wieren karambol. Een lekker glasje wien bij een heerlijke salade van makreel. Speciaal voor die beker. Dat hebben wij te gerne fixt. En dan doen we nog lekker eten, maar uit. Nou, zei je dat? Dat ziet er hartstikke fijn uit. Heerlijk. Ja, dat smaakt het best. Hoe smaakt dat ons Pietje? Best, maar ik kan 2 bonken doen. Daar is er 2 bonken van. Hier, hier. Ja. En het redden. De treden. Nou, dan haast net heel de ook eens een keer maken. Net goed in. Zo schön maar wij, je met er altijd een oesa secuur wijs om het bonkje zieken. Maar ja, ken ik altijd nog een op het bord vanzelf. Ik ben blij dat Stoos heeft en ik net. Nee, ik heb. Ik ga ook nog naar die van. De laatste gewoon on een perfect gerucht. En dat is de entrecote. Eventjes in de oven. En nou trancheren. Dat komt er even op om. Want die trillen die erin, sa, en dan was het op de trieën snijden. Ja, want hoor, dan krijg je alsnog een taaie entrecote. En dat willen we net. Want we hebben maar een soort zorg niet. Dat gaat zo. Mooi schuin erop snijden. En dat mag wel een beetje reet van binnen wezen, want dat is nou juist krijg lekker. Mooi mals. En lees het maar met simmelkoor hoor, want dan bloedt de warmte erin. Vlees mooi snijden. En nou de groente. Die heb ik eventjes maar een beetje rijmboeter omzetten. Wat piepen en zout. En een hele beetje zoeker, want dat is wel lekker bij de worteltjes nou. Dan lezen we dat vlees er mooi zien om. Ja. Deze is voor de beker. Even een stukje extra nou. Wat harder ik wil verzinnen. Vind je net? Nou, dan doen we die saus er even bij. Heerlijk, die sippeltjesaus, maar die laurier. Jongen, wat een feestje in kwaaien. En dan haak ik nog die worteltjes. Die lees ik er nog eventjes mooi bij. En even voor de goede orde. Die komen hier uit eigen tuin bij. Hier met er even bij helpen. Lekker eten. Volgende gang. Een lekker entrecote. Lekker eten. Neem het ervan, jongens. Oh, dat roept ook heerlijk. Ja, een tritje in de sugar snaps, hè? Nee, een tritje. Hier voor hier had ze eens keer maken. Zal ik die wat jerpels bij zetten? Ja, lekker. Beker? Want die haak ik natuurlijk net voor niks. Nee, zo is dat. Dat zijn mooie jerpeltjes in de lekker. skiel. Doe ik een peer. Ja, welke appels weer doen? Dit ben ook zo'n aardappel. Ja, Beker Beeksma. Wat een fantastische dag, of niet? Geweldig. Lekker eten, hoor. Heerlijk. De namen alleen nogal. Beke Beeksma. En de man hoort ik nog van Berenburg. Ja. Beke Beeksma, BB, Berenburg. Dus dat is Berenburg in het kwadraat. We halen even niet in Hoorn. Dus het kon natuurlijk net missen dat ik voor die een heerlijk flesje Berenburg heb. De beste uit Snits. Die is voor die. En dan stiert ik nog even de datum van jou op. Maar de welbekende namen Beke Beeksma. Dat is Tegen dank, die is voor die nog een lieds presentie van u. geweldig. Pietje, tegen dank voor het schroeven van een brief. Als wie deze dag er het net weest. Dank je wel daarvoor. En meesken, orde wieken, binnen de weer. Maar een hele leuke uitsturing van Lekker Eten Marijtse. En dan giet het toe pepermuntjes. Dus ik zoek maar gauwtje in, want het wordt weer poer gezellig. Hoi! Het goede cocaïne van Dagamiek.